ongeveer 45 jaar geleden heb ik een drinklied geschreven. Wie in het café naar binnen kijkt, ziet door het raam gezelligheid. Vergis je niet, dat is maar schijn. Neem dat maar aan van Dorrestein. Neem dat maar aan door. Steeds maar mijn achternaam. En dat was een buitengewoon treed rustig binnenwandelaar. Voor jou staat ook het glas al klaar. Maar voor drank moet er een reden zijn. Een jeugd als die van Dorrestein. En moet je er laveloos vandoor, dan komt er een taxi voor. Er moet dan wel nog geld voor zijn. Ach, leen dat maar van Dorrestein. Dat is het einde van het lied. Maar die heb ik nu, ja, dat lied, ja, dat kan ik eigenlijk bijna niet meer zingen. Dat die hele drankperiode is al lang voorbij. En ik heb het drinklied Revisited. Wie in het café naar binnen kijkt, ziet door het raam gezelligheid. Al hangt daarvoor een zwaar gordijn en zit daar binnen Dorrestein. Treed rustig binnen, wandelaar, voor jou staat ook het glas al klaar. En kijk, er staat de kastelein met de armen om Hans Dorrestein. Al wie bij hem aan tafel zit, voelt zich een familielid. Het is een knus gezellig samen zijn met die leuke ome Dorrestein. Hij is vrolijk en gezond, maar knijpt geen vrouwen in de kont. In ieders glas zit spijt en pijn, spa rood in dat van Dorrestein. Maar zoals altijd, lieve vrienden, loopt het tegen sluitingstijd, kan hij opeens zijn geld niet vinden en is hij ook zijn pinpas kwijt. Al klaagt hij nooit meer steen en been, hij is nog even gierig als voorheen. Al lijkt hij louter zonneschijn, blijf uit de buurt van Dorrestein.